René, je bent eigenlijk niet bekend als René, maar onder een hele andere naam. Ja, eigenlijk René de Glaaswasser. Ja, als het een beetje boven de 10 graden is, dan korte broekje aan, of een knipt t-shirtje en op de ladder op. Hè. Ja, al 7, 28 jaar beklim ik de ladder. En ja, best wel een mooi beroep. Alleen ja, als het slecht weer is, ja, dan is het niet alles natuurlijk. Hè. En nou ben je voor het eerst hier in Westendorf qua feestweek, of niet? Nou, ik heb het een jaar of 7 geleden heb ik het een keertje meegemaakt. En ja, dit is nou de tweede keer, hè. Maar ja, bevalt goed. Er zijn ergere dingen in het leven. Ja, maar jij komt hier privé wel heel veel, begrepen. Ja, ik denk dat ik hier al ruim 20 jaar kom. Dus ja, je kent de mensen en ja, gewoon gezellig knus. Ik ben ook wel op andere plekken geweest. Maar ja, ik ga er elk jaar even een keertje naar Westendorf, een weekje om bij te tanken. En nee, je bent hier ook om een nieuwe clip op te nemen. Ja, dat klopt. Ik heb een nummertje gemaakt over een après-ski leraar. Van glazenwasser tot après-ski leraar. En dat wordt deze week opgenomen en ja, daar gaan we mee knallen. Alleen de fans moeten nog wel heel even geduld hebben voordat die echt uitkomt, toch? Ja, dat wordt denk ik begin december dit jaar. Maar ja, goed, wat in een goed vat zit, dat verzuurt niet, hè? En wat ga je van het zomer allemaal zingen dan? Nou, ik zit te denken aan een zomernummertje. En we zijn bezig met een nummertje over Oranje. Ook al omdat ik in de zomer naar Charkov toe ga, naar de Oekraïne. En ja, daar zitten 2 oranje campings aan. En natuurlijk leuk om daar het feestgehalte te verhogen. Ik heb tot mijn 37e gevoetbald. En ja, ik ben vroeger heel veel naar wedstrijden geweest. En ja, bij Oranje, als Oranje speelt, dan ben ik er altijd bij. Dus dat is eigenlijk ook een soort van droom om dan op zo'n oranje camping te kunnen zingen. Ja, eigenlijk wel natuurlijk. Hè. Ja, en de meeste dromen zijn bedrog. Maar ja, als je het goed aanpakt, denk ik dat je wel leuk kunt doen. Alhoewel natuurlijk in die tijd heel veel nummers over Oranje worden uitgebracht. Dan kun je, ja, dat is nou eenmaal zo.